De Iepenbieren basisscholen en de twee christelijke basisscholen binnen tenight te vinden op de campus Damwoord. De scholen fuseren net, maar er wordt wel een heel soort dealt. Zowel boeten op het schoolplein als ik binnendoor. Daar komt ook nog een bibliotheek in, een schoolbibliotheek, die wordt ook deelt. We delen hier nog een groot speellokaal. Elk had zijn eigen speellokaal, maar er zit een vouwwand tussen, dus die kan helemaal bromtreun worden. En dan is het een theater en dan hebben we hier een grote tribunetrap. En dan hebben we daar om het hoekje nog een keuken en die is ook gezamenlijk. Alle drie scholen moesten op zoek naar wat nijs. En wie voor haar logisch dan ik met mijn koor op ziek te gaan. De Aroene 4-4 hebben de scholen met mijn koor oplutsen, maar de campus als resultaat. Het is prachtig dat we hier nu bij elkaar zitten. We zijn ik beide van doel om wet dat kind zoveel mogelijk geen te werken. En ja, het allermooiste vind ik dan dat we direct nog een prachtige nieuwe sporthal bij hebben. Want wat is er mooier van ben om te leren en te bewegen? Want ik de nieuwe sporthal zit in hetzelfde gebouw. Naast de campus zelfs heb ik de hele omjouwingen op knapbeurt kregen. En je hoort weer de beurt om de verhuizers om los te gaan. Maar nog maar een week te gaan voor het nieuwe schwalier is de planning krap, maar nevens de directeur komt het clear. Nou, morgen dan komt de interieurbouwer en dan worden de kasten inbouwd. Daar ben ze de komende paar dagen mee bezig en het meubilair komt aan. En dan is het al eerst samen klaar. En machinaal gaan we de boel uitpakken, inrichten en dan kunnen we los. Toch beginnen de lessen wel wat letter. Mandy en Tizi worden broekt voor roenlierings. Om even voor iedereen het idee te krijgen van, oh, zo ziet het er van binnenuit. En ja, ze kunnen elkaar even kennen leren. De ouders kennen de juf en de meester even kennen leren. Want dat is natuurlijk voor iedereen nieuw.